Tomke mantje altijd blier. Tomke meiding krulint heer. Meiding hoentje sabretaal. Harkje gauw naar dit verhaal. Tomke eet bij Jan en Joe. Tomke wordt het bij Jan en Joe, met de Lego. Ze bouwen een heel grut kasteel. Het is haast etenstijd. Ik zal mij het eten ondergong. Post bij ons eten, Tomke? Ja, toe, zeg maar ja, Tomke. We krijgen je het ries. Maar hin, vies dat lekker? Oh ja, ik vind ries lekker. En ik ben gek op hin. Dan bel je Cornelia even op. Cornelia vindt het goed dat Tomke bij Jan en Joe eet. Oh, yes! De mem van Jan en Joe gaat verder met het eten. Wat roeken die stukjes hen lekker in de pannen. Er stiert nog een bakje op het onrjocht. Dit binnen lekkere paddenstoeltjes, Tomke. Die komen aast ek terug de ries. Maist die wel? Jawel, Jer. Ik vind ze heerlijk. Oei. Paddenstoeltjes? Die vindt Tomke heel dol net lekker. Maar hij dwat het net te sissen. Nee, dan mag ik misschien wel nooit weer bij Jan en Joe eten. Oh, wat sneu. Hoe mat dat nou? Wil je hem de tafel even kleren, meidje? We kunnen sa eten. Oké. Tomke mij de borden op tafel zetten. Eén voor Tomke, één voor Jan en Joe en één voor haar mem. Jan en Joe doet de messen, de vorken en de leppels. Jan en Joe haar haait, ieder Joe het net. Die eet op zijn werk. Ziek je maar een plakje, Tomke, dan zet ik het eten op de tafel. Tomke giet bij de tafel zitten. Dicht bij het Ruud. Zal ik die wat inscheppen, Tomke? Er is genoeg. Ik hoor net zo volle, Jer. Ja, dank u wel. Dank u wel. Ik maai voor 12 schepjes. Ik vind champignons en piek zo lekker. Tomke neemt een stukje hin en een hap ries. De paddenstoeltjes skoot hij wat onderkant. Hij neemt eerst nog een stukje hin. Oh, wat is dat lekker. Hij neemt weer een hap ries, met saus, en visket er 2 stikken champignons uit. Die truwt hij ik naar de rane van zijn boad. Oh. Je romke je nou maar. Dan kon die stiekem onder de tafel die paddenstoeltjes opeten. Vind de champignons net lekker, Tomke? Huh? Oh, jawel, Jer. Maar ik eet eerst de hin en de ries op. En aast eet ik de paddenstoeltjes wel op. Ah, nou ik zag het al. Doe bewaarst het lekkerste voor het leest. En dat binnen de champignons vanzelfs. Tomke zijn boad is haast leeg. Alleen een bultje champignons leidt er nog. Die mat hij nog opbieden. Maar hoe mat dat nou? Hij hoegt ze net. Tomke is haast kleer, Jan en Joe. Zullen wij vast het toetje kleer, meidje? Oh ja, joepie. Ja, joepie. Is het een lekker toetje, mem? Ja, heel lekker. Kom maar gauw mij. Tomke is nou alleen in de kamer. Hij shot naar zijn boad en naar de champignons. Die wil hij echt net opbieden, hè? Misschien kan ik zo wel verstopje. Maar weer. Oh, ik weet al wat. Ja, ik stop je ze in die bloempot. Kou. Krek op het iet. Daar ben we weer. Daar binnen Jan en Joe en haar mem. Mij het toetje. Is bij chocoladekerreltjes en slagremmen. Ik zocht dat sto die boad leeg haast, Tomke. Wien de paddenstoeltjes lekker? Ja, heerlijk. Maar ik nou een toetje, hè? Ja, Jer, ja. Ze smikkelen van het lekkere ijs. Na het eten mij ze weer boadje met de Lego. Mem rent door de kamer. Ze zult de blom even wetteren aan. Bij de grutte plant bij het Ruud shot ze wat nuvers. Hé, wat leidt er in de modder van die blom? Wat is dat? Nou ja, champignons. Hoe komen die er nou?
die ben je net zo maar groeit. Oh, wacht je eens eventjes. Jongens, ik ha hier een hele nieuwe plant. Er groeien zomaar in een paddenstoeltjes in. Champignonsjes. Witte je hem daar soms meer van? Nee, ik net. Nee, ik net. Nee, Tomke? Echt net? Of voest de champignonsjes net echt lekker en waren ze dat net de season? Nee. Jout neert, Tomke. Ik vind ik wel eens wat net lekker. Oor een keer? Eerlijk zeggen, Jer. Maar maak je dan nog wel weer eten? Nou, ja, vanzelfs wel. Oh, arme jongen. Maar de hen en de ries vinden wel heel lekker, hè? En het toetje? Nou, gelukkig maar. En dan nou maar een fijn bootje, hè? Dan breng ik de champignons naar de groentecontainer, want die kunnen we net meer eten. En de plant hoedt ze ek net. Nee. Nee. Romke, Cornelia en Tomke zullen sliepen. Het verhaaltje is nou uit. Voordat ze op haar bedje kroepen, jouwen ze die nog gauw een tuut. Vies dit echt een leuke video? Op het Chilse YouTube-kanaal kun je nog volle meer Frieske filmpjes zien.